Or is it too low class for you to work in a storeroom? You not gonna see how you're gonna sort this one out, Mr. Alba qualified. I am tired. I am going to bed. Dat is wat makkelijk voor. Maar dat zou niet willen draaien. Salvi, ik kom niet van werk niet. Ik ga niet en het gaat. Dat is de rest niet, man. Ik kom niet te graag niet. Ik ga niet werk voor de raad. Ik kom niet dat ik moet niet. Wat voor mij is niet. Ik heb glad nu daarvoor les. Ik heb er rond te zitten, mojo, pas ik ken het. Klaar, maar werk is nog niet klaar. Ja, man, dat is klaar. Maar werk is altijd daar. Ik ga niet, ik kom niet van werk niet. Ik ga niet en ik ga niet. Wat dat is niet man. Ik ga niet weg, ik ga niet. Ik voel niet dat ik moet. Wat voor mij is niet goed. Ja, ik is gaan werk. Ik is niet alleen. Wat ga ik doen? En dat niet zo gaat. Maar ik ga niet daar. Ik ga niet. Ik wil niet. Ik kom niet van werk niet. Ik ga niet en ik ga niet. Wat dat is niet man. Ik kom niet te graag niet. Ik ga niet werk verdragen niet. Ik geloof niet dat ik moet niet. Wat voor mij is niet goed niet. Ik wil niet. Ik wil niet. Ik kom niet van werk niet. Ik ga niet en ik ga niet. Wat dat is niet man. Ik kom niet te graag niet. Ik ga niet werk verdragen niet. Ik geloof niet dat ik moet. Wat voor mij is niet goed niet. Ik werk je hard vandaag. Dat is nog ver. En nog ver. Nou, die gewoonte, die veel gewoonte om de hele dag met haar pyjamas en de schoolkous rond te lopen. En dan wil ze ook nog klop wanneer ze bij Cindy's huis aankomt. Zij stapt sommer net in. Hello, Chom, Ini sekarang kayak orang sekat kum kaya. Yo, Chom, tu boleh kau sama sih. Oh, tiba ya nama Yesus. Slechte Chom ya, ini si Broly. Apa lagi nama? Orang nama so, oh, tiba ya lah lawas net. Polisi orang bayi kijk. Wel eens goed voor agency, hele Chom is opgeleid. En dan zei dan eerst gaan eens borg, ik weet niet van. Weet je waar het laks op omgaat? Maar hier is nou. Maar je doet het bijna nog kom al bij die statie. Nee, dan weet ik het, Chom. Maar het is door wat ik geworden. Let me find out if he didn't tell me it's gonna be ghost in Chinatown tonight. Ghost in Chinatown. Zie je van mij, nee? Oh, lekker, nou, hij speelt op mijn tv. Zie ze, oh, fuck them. Nee, dat is een tikkel lang, kan geloos. It's not like that. Come to think of it, it's not. Just give him time, man, he'll change. Time and change. Zie je van mij, Chong? Ik is moe van die lovers, man. Dat net zo de hele dag weer is wel, hè. En dan wil je eens werk gaan zoeken. Hij wil nou draaks verkoop en mijn klinkjes en schelmpjes up en down. Morgen is ik, Chong. Ik ga voor mij kijken aan mijn lorry, Chong. Mas, at least het lukt een ambition in leven. Ik krijg daarom nog een keer 10 of 12 zijn. En we gaan daarom een keer voor en toe. Boy, is jullie ook doodrollen. Niks ambition in leven niet. Jy gender nou vir 'n klap. Jy is nogal my man. So gaan jy aan. Gaan aan met jou to the village en corner couch chisels. Tot jy siek word. Gaan aan. Hoe is het
nou so? Ja? Dan moet jy maar jou chile bites gou. Moet net elke dag met 'n lambeek rondloop nie. Jy moet nie weer by my kom en dan so stres gee nie. Cheers, Corbin. Ja, maar ek is so bietjie vir jou ambition. En dan 'n swalkous. Spenka en Tou kom gewoonlik op 'n Vrydagoggend by Ash se huis bymekaar, of nie terwyl sy agterkamer. Die ouens kom om 'n lekker tyd te hê. Hulle vang van 'n paar koues en hulle is op pad na Ash toe. Dis after all Vrydagoggend. Ja, mijn braaf. Jij kunt zeggen voor mij niks komen naar verpakken. Ah, mijn braaf, die karen, mijn braaf. Ik kan ons er wel aan doen, ze goed aan, mijn braaf. Hij kan me verpakken. Goed maar. Voor wat zo. Hé, mijn braaf. Kararo, wijs. Ja, lekker, dat is lekker. Tas. Kijk, zie je wel zo'n betaartje op boven. Ah, hij is een hele dikke man. Is zo leuk. En hier concentreren, maar voor die bier zorg ik zelf. Nee. Ești cum acum, e fals man. Is het ook aan je valse tanden? Pas mee. Hier, joh. Ja, is het. Ja, mijn massa kind. Dat is kijk eens zo. Jezus, wat is die? Man, Die is nog lekker, die is vaak van die plaza. dit is een wijkje van een wind wat drinken. Sorry. Nou is, ik hoor dus dat zo te doen, bra. Wat is aan de gang? Ibra, die gaat als een moe. En gooi wat ze hier nog goed op. Oh, nou wat is er zo? Excelen. Dat is een puur maar aan die zo vrienden. Hij is van Sasak Zelen. Wat is dat? Zeker iemand die antie gezegd. Ja, is op draaks en dwellen. Je dacht niks over. Hier. Kom maar in je pak. Gooi alles met zo'n schoentje. Ik zei wat, dan kijk ons zo. Hoe gaat het moe? Wat blijft er maken? Ik heb dat zijn, bro. Jullie twee, jullie willen luisteren. Die werk je bij jullie niet. Die, jullie die goed aan niet. Ik zal komen slapen nu nog. Aan. Wat niet hier, joh. Venga, het is iets met je. Als ik wat je opinie wil gaan, dan heb ik me gevraagd. Ga je dat dus een woordje naar maken? Hou op man. Gaan onder mij, zie je bakels man. Dat is de beste rest van die brand man. Ik zal ook niet zo komen. Ja, ik kan niet zo komen. Maar dat is goed als het was. Als ik praat over zaterdag en zijn story, heb ik ze van de Ja, ik ben zelf hier in mijn land. Ebra, kom eens daar. Kijk ons aan een lekker tuk afbrengen. Ik ben even maar moeten loon. Hé, Wernie, jij kunt er. Ik zeg, kijk eens zo. Ik heb zo'n channel, oren op geschreven. Maar wat is dat je kijken? Ik heb er van de ziekte. Blom. Nee, ik zeg je. Dat de blom is in een kijk. Ik zeg, hier vang ik mijn oren als langer in aan van die meneertjes. Je ziet dat je dirty dishes in de sink of iets. Het was lang veel. Wie wil die zijn naar reis weer? En die waar last daarvan. Wat is dit? Dirty dishes in de sink. Nee, is de stik. Vertel. Ja, je ziet het blom. Ik is geschakeld, je ziet het zo. Je bent de kleine in je woorden. Je ziet het, wat je nou woorden? Ik heb de laatste kant hebben. Kom eens langs de. Ze zei, van toe. Zie je de laatste achter, misschien hebben wij die krachtpaal. Apa di wifi?
Dis 'n kraglyn. Dis 'n plaza. Dis 'n kraglyn. Maar anyway, dis daar. Maar hoe is dit gaan ek sien? Dis kan wees maar staan terug as jy dis gaan. Sy gaan loop. Ek sien as niks. As ek mos net ry kom, hy spring ons op. Het ek mos hy kan gepang daar. Maar ek kan dit die laaste moeite nie meer. Ek kan het dorp. Ek het alle tyd alle kan gezorg van hier. Abington, kit van swoop. Dit moet hy weet. Mijn braar, ik moest niet meer in moest. Verstaan? Mijn braar, ik kan dit moest groen oor, haar. Hoe dan moest het voor shape, mijn braar? Ja. Hé, maar ik hoor praten. Niet hier jong nog wel bezat. Wat is zo? Zie je? Dat is van hekkenders. Er kan mooi aan de morgen. Verstaan niet? Ik me nou. Ik wil nog bij jou, maar zo moeilijk aan hoe je het stil zit. Het is zo moeilijk. Je hebt Maar dat is zo niet, man. Hij zegt onze mensen op. dat is moeilijk. Nee, het is erin niet wel. Dat is dan Maar dat is zo wat dat in. Ja, dat is dat. Hij heeft het opgelet. Het zit er nu op. Anyway, hoe dat ik zit in Dirk. Ik zei nog het midden, ik niet vergeten. Ik denk beter over ons in Cape Town. Kan het dan zo? What is that I'm hearing about your trouble? Ik zei ooit. Maar dat zijn die. Hoe ik ze naar de shop zag. Your job is like hungry animal. Ja, man, gaan jullie man. Dat is je lesje. Ja, Later man. dat is super dat je goed. Ja, maar miskat. Hij praat heel met hem. Hoe praat hij zo? Ik zei van nee, ik heb mijn vrouw. We gaan naar Cape Town toe. Jou moet ek Oscar. Hy is seep glad. Jy gly glad. Opdraand. Waarom zit je niet doen? Had ik leren? Jy kopper leeuw. Dus maandagochtend en zoals gewoonlijk kom ik Renata een draai PH. Maar vandaag is hij niet Babli zelf niet. Is het ook schoon vergeet dat ze niet vandaag weer te gaan. Zo, hij heeft niet tijd gehad om zijn kleintje te wonen. Hij ligt nog zo lekker in slaap op de couch. Renata komt in en klopt terzelfde tijd aan die deur. Ish, baby. Ish. Who is this? Walking in my house. Talking about Ish, baby. Hallo Sandy, ik heb een beetje in die slaap is nog. Hallo, Sandy. Where do you know me from? Het is je nog eens even niet? Ik is. I am not interested to know who you are, baby. And Jay Papa, stand up. Busy road. Nee, wie ben je? Wat is erop? Wat je erin? It's for you to know, kill. Cindy. So this is the stuff that's been going on while I'm working out to my ends. 6 months. Excuse me, girlfriend. Je kent mij niet. Dus hoe durf je zulke goed van mij kwijt te raken? Je kan glad niet zo van mij praten wil ik hier staan. Can't you worry? Van mij komt chick. I'm old enough to be your sister, sweetie. Weet je maar van die dapper kak waar je aanvangt. Relax. Zoek je die lauws en ik heb net gedacht, ik heb me op met mijn wiskunde. Cindy. Kan ik het fucking niet zo lachen? Hey, voor jou helpt mijn wiskunde. Je gaat uit eerste pauze school.
is nie nodig. Zit er bij je dom aangevat, eerste pauze. Renata, luister asseblief. Loop net hier zo. Ek hoop asseblief my veroorsaak het. Asseblief. Oh, wacht, relax. Dat is nou jouw werk. Dan kom ik zo in mijn werk. Dan zal zij maar eigen werk vormen. Deze op our life, Stefan. I don't have time for all of this, okay? You, Ash, you can take your stuff and leave. Oh, better yet, I'll take my stuff and leave, and then you, sweetie, can move in with this thing. Sandy. Wacht, niemand gaan trek hier zo nie. Renata, loop hier zo. Ek hoop asseblief my veroorsaak het. Asseblief. Wat? Ik heb nog niks gezien. Nie. Wacht tot ik jullie latest version zeg. Dus 2 maanden pregnant. Sandy. Now I've heard it all. Sandy. I am sick and tired of raising such a big child. Sandy. Very unprotected. Sandy. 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 Ik sta altijd staan. Sandy. Moet ek maar gaan soek, Sandy. Wat? Ik zeg je wijs, zie je die? Zal het weer zien, niet lousy. Ja, gaan jullie, kom weer hier zo nie. Dus 5 maanden later, Nola en Cindy het elkaar baie lang klas gezien. Cindy het maar een low profile gehou, want zij was te skaam om haar gezicht te wijzen na Ash vir Renata pregnant gemaakt het. Eventually maakt Nola plak vast en zij besluit zich een beetje inlopen.